Is taart op? Is jouw taart op? Is taartje op? Nee. Nee. Nee? Nee. Ja. Iedereen verdient een kans in dit leven. En als ik ook maar even kan, dan wil ik daar wel een bijdrage aan leveren. Zodat de ander meer kansen heeft. De taart is op. De taart is op. Het valt mij op dat ze zich altijd heel erg geeft, heel erg 100% erin stort. Zij is een lieve docent die het beste doet bij Boost. Met haar kan je gewoon altijd enorm lachen, en zeker in het werk. Ze geeft veel lessen, ze is hartstikke enthousiast. Enthousiast, vrolijk, positief. En iemand die ervoor gaat, de kar trekt. Het is leuk om met haar samen te werken. Ik ben Anna, ik ben docent Nederlands als tweede taal. En dat doe ik nu ongeveer 8 jaar bij Boost. Daar geef ik Nederlandse les aan iedereen die in Nederland is, kort of lang, en die Nederlands wil leren of moet leren. Dat kan natuurlijk ook. Het lesgeven aan nieuwkomers maakt het extra leuk, omdat ik het idee heb en ook zie dat het effect heeft. Als ik zie dat mensen, hoe lang het ook duurt, hoeveel moeite het ook kost soms, als mensen daar iets van opsteken, als mensen daar iets van leren, nou, dan geeft mij dat voldoening. 8, 9. 9 wat? 20. 20. Welke uitdagingen kom je tegen bij het lesgeven aan mensen die de taal niet kennen? Ja, misschien heb je het voorbeeld vanmorgen gezien bij die ene mevrouw die nog nooit op school gezeten heeft. Nooit een boek in haar handen heeft gehad. En niet echt jong meer is. Dus die wil leren lezen en schrijven. Maar het kost haar zo ontzettend veel moeite. Ik zie na een jaar dat ze nog steeds, ik moet haar map in de goede richting voor haar neerleggen. En of het nou eerst die letter is of eerst die letter. Het blijft ontzettend moeilijk voor haar. Dus ik moet echt soms letter voor letter aanwijzen hoe ze iets moet schrijven. En dan nog kan ze hem ook. En bij sommigen is dat echt heel moeilijk. Maar goed, ik blijf het proberen. Nou ja, ik ben opgegroeid met klassieke muziek. Mijn vader draaide meestal klassieke muziek. En oké, goed, mooi. Maar dat was nou niet iets wat ik erg graag zelf zou willen doen. Hollandse muziek, mwah. Nee, daar ben ik ook niet zo erg geweldig enthousiast over. En toen ben ik op een gegeven moment op een weekend... Oh ja, het was een Afrikaans dansweekend. Maar daar zat ook een jongen met een djembe bij. En toen dacht ik, oh, maar dat is veel leuker. Dat dansen was ook oké. Maar die trommel vond ik eigenlijk wel leuk. Dus toen ben ik begonnen met percussie, Afrikaans. En toen, ja, dat kwam er langzaam meer Zuid-Amerikaans bij. Ik geniet dus op deze manier van mijn pensioen. En dat is bij mij muziek maken, lesgeven. Zorgen dat mijn kleinzoon plezier heeft als hij hier is. En dan zeg ik maar, vivir la vida. Vier het leven. Zolang je kan.
Doei.